klopt die helemaal. Goed. Ik ga vragen. Wat denk je wat de promokaart is? Ja. Ik ga weer voor de Dark Magician. Jij gaat voor de Dark Magician. Oké. Okay. Ik ben benieuwd. Als ik dan moet kiezen... ik hoop Stardust Dragon. Die is heel erg handig, namelijk. Er zit nog een stuk plastic. Heb je het trouwens? Nou ja, zijn maar 3 pakjes. Ah ja, dat is waar. Oké, okay. Nou, dan gaan we er nu achter komen wat het is. Als ik hem open kan krijgen. Oké. Okay. Oeh, dat is wel weer wat anders. Rusty dat Dark Rebellion, maar die zit er niet in. Maar het is wel een Xyz kaart. Het is Utopia. Als hij wil focussen, ja. Kijk, daar is die Utopia. Oh, maar die Utopia is toch helemaal niet zo speciaal? Nee. Volgens mij heb ik ook al van Utopia. Yep. Van een X en Y, of een X en Y zet ding die wordt. Maar het is wel promo kaart, dat wel. Er valt mij iets op en ik ga heel even checken of ik het waar zeg. Ik dacht dat je gisteren zilveren pakjes had en nu gouden, maar het waren op cam lijkt het ook zilver, ja, door het licht. Ja, dat denk ik. Maar ze zijn goud. Ja. Nou, geen idee. It's time. Duel. Er zit een stuk plastic aan mijn vinger. Dat is niet zo mooi. Nee. Mooi, ik krijg Light, Law, Medium. Dit is wel zo'n... zo'n Sandring, meisje. Sandring. Zo'n Sandring kaart. Therian Cross. Dat is niet te verder. Oh. Ja, daar is hij weer. Predaplant Bufolicula. Ice Jade, Cenote, Anion Cradle. Wat een naam zeg. Dynamorphia Brood. Libramancer Fireburst. Nu komen de goeie. Nevermind. The Weather Painter. The Weather Painter Moonbow. Nou, op zich is hij wel cool met die kleuren. Libramancer Geek Boy. Nah, zeg. Is de Geek Boy. Dat is zo'n loser boy. Alba Lenitus, de Abyss Dragon. Ziet er wel vet uit. Zeker. Oeh, Black Winged Assault Dragon. Deze had ik ook uit die set die ik had geopend vorig jaar. Oh, okay. Uit die box. Dus deze is wel vet. Dat is voor de Black Wing kaarten. Water Enchantress of the Temple. En die is perfect voor een guy die wij kennen. Die eindigt op Ing. Sandring, oh. Sandring. Sandring meisje. Sandring meisje. Dan hebben we nog Sunlit Sentinel. Oh, wacht, hij moet weer even focussen. Kijk, daar zit hij. Dan hebben we Double Dust Tornado Twins. Die ken je wel, hè? Dust Tornado. Breath of Resurrection. Perfect Sync Aeon. Fair Welcome Labyrinth. Branded Expulsion. En nog zo'n Black Feather Whirlwind. Nice. Ja, Soul Dragon vind ik wel nice. Die kan weer mooi in de mappie. In de mappie, hè. Zo. Kijk, dan hebben we hier... Libramancer Bandit. Libramancer Realized. En dan nog een Libramancer. Ja. Libramancer Agent.
Libromancer, Doom, Broker. Nog één. En dan hebben we bingo, toch? Ja, vind ik wel. Ah, Dynamorphia Reversion. Ah, nu zie je de andere al. Dat is wel jammer. Melfi Wally. Silent Wolf Calupo. Calupo. Nice. Immortal Dragon. Oké. Blackwing. Blackluster Soldier. Blackwing Chinook the Snowblast. Deze heb ik nog niet. Deze is wel vet. Is ook zo'n Blackwing kaart. Is dat... Nou, het is net niet een Sandring kaart. Nee. Net niet, hè? Nee. Het is geen Sandring kaart. Jammer. World Sea Dragon Zealantis. Zealantis. What the frick? Okay. Zealantis. Therian Disc Colosseum. Die hebben we ook gisteren al gehad. Volgens mij ook, ja. En Endless Engine R Gyro System. Dragoonity Senatus. Rex Fright for Hire. Nou, die kan je huren. Ja. Black Shadow Squall. Amazonas Secret Arts. Digit Jamming. Hey, die hebben we gisteren ook gehad. Oh ja, de gold, dit is ook een beetje een Sandring kaart. Dit is ook een Sandring kaart. Oké. Nou, matig tot nu toe. Yep. Laatste. Nou, daar gaan we weer. 1, 2. Clap that pack. En nu moeten we echt een hele goede whiff nemen, Milo. Ja. Komt ie hoor. Ah. Yes. Dit moet hem zijn. Dit moet de crème de la crème zijn. Het ruikt naar koekjes. Oei. Ja, dan... dan wordt het hem niet. Positief. Dan kunnen we er nog wat mee doen, inderdaad. Nee, dat is Luster Sol. Nee, Luster Dragon? Ja, Luster Dragon, inderdaad. Ichiroku Ledger's Book. Mary Melfi's. Als hij wil focussen. Nog wat langer. Oh. Ja, Mary Melfi's. Melfi Pinny. Scareclaw Astra. Libromancer Bonded. Ice Jade Creation Giro Cassis. Natura Mole Cricket. Ja. Dat is een kaart. Ja, is nog een Blackwing. Blackwing Borea Storm the Wicked Wind. Vet, man. Dark the Dark Charmer Gloomy. En... Albaz the Ashen. Volgens mij zijn Albaz kaarten ook een beetje meta. Okay. Dus is ook wel nice. Is ook wel een beetje nice artwork. Zeker. Wauw. Rite of Aramisir. Aramisir. Voor welk deck is dit? Ik heb gewoon adventure tokens. Voor een adventure deck of zo? Wat van gehoord. Oké. Reverse Jar. Die ken ik. Ja, dat is van die Cyber Jar. En, die andere jar. Ja, ik ken die jars, ken ik wel. Die jars zijn wel bekend. Labyrinth Kuglock? Ja, dit is van die Labyrinth deck. Moet je van die Labyrinth kaart hebben. Starlit Papillon. Papillon. Labyrinth Setup. Tobari the Sky Ninja. Ja. Ja.
En ik denk dat dit een van de laatste is. Wallow, founder of the Dredge Dragons. En dit is de laatste. Deze hebben we ook echt zo vaak gehad. Noble Knight Kustenin. Die heb ik, daar heb ik sowieso een hele playset van. Beetje subpar. Ik ga weer voor Aaron Messemeer en Elbis. Zou je de prijzen kunnen checken? Ga ik dat even doen. Terwijl Milan weer de setup neerzet.